J'ai été béni, Seigneur. Tu nous as fait bien. Et dans ce premier culte de l'année, En deze eerste dienst van het jaar nous le dédions entre tes pommes. laten we het allemaal in uw handen. Nous voulons, ô Père, Wij willen, Vader, nous avons, Seigneur, été introduits par cette année par la joie et ta puissance. wij zijn geïntroduceerd in dit jaar door de kracht van uw vruchten. Tout au long de notre voyage, Al onze reizen, sois avec ton Église. wees met uw kennis. Tu as dit le compte des séjours de mort. U heeft gezegd, de deur van de dood. Ne prendrons pas sur ton Église. Het zal niet komen op uw kennis. Toute agenda cachée, Elke verstopte agenda du diable, van de duivel, des gens de ce monde, van de mensen van de wereld, soit ni le son. wees verbroken. Seule ta volonté Alleen uw wil, qui s'accomplira cette année. dat voldaan mag worden in ons. Ton Église entre tes pommes. Uw kerk in uw handen. C'est-à-dire ton peuple, Want dat zegt uw volk, papa, Vader, tout complot alles, soit à neutraliser. dat alles gelukkig is. Tout celui qui s'élèvera contre ton En Église iedereen dat tegen uw kerk staat, paiera les prix. zal de prijs betalen. Je l'ai dit en cette église. Ik zeg in deze eerste dienst, Seule ta volonté. alleen uw wil. Mangolia Saka. Mima Lavaosi. Yakamalose. Laisse Père Laat Vader que le prodige, le miracle, alle wonderen nous accompagne. met ons zijn. Au nom de In Jésus. de naam van Jezus. Amen. Amen. Est-ce que tu peux affirmer? Kunnen we applaudisseren voor de Heer de Schade? Je vous salue tous au nom de Jésus. Ik groet ons allen in de naam van de Heer de Schade. Et je vous souhaite une bonne année. En gelukkig nieuwjaar. Bonne année. Gelukkig nieuwjaar, happy new year. C'est quelque chose de fantastique. Het is iets geweldigs. Et Dieu nous a fait, nous a permis ça. De Heer heeft zijn liefde betuigd voor ons. Amen. Amen. Nous étions ici le 31. We waren hier 31 december. Nous avons réellement relaté par rapport au thème de l'année. En we hebben ons gerelateerd aan het thema van het jaar. Il y a quelqu'un qui m'a appelé, mais ce thème-là, c'était déjà votre thème de l'année. Je ne sais même pas dans quelle année. En iemand herinnerde mij door te zeggen van, maar die thema wat je hebt gegeven, dat heb je al eerder J'ai gebruikt. dit, je ne sais même pas. En ik zei, ik weet niet eens welke jaar. En ik heb aan mijn kinderen Je gevraagd. dis même ici, ça répète comme ça. En ook al is het herhalend, Ça veut dire quelque chose que le Seigneur va dus faire. dat wil zeggen dat er iets is wat de Heer wil doen. L'année du Seigneur. Het jaar van het supernatuurlijke. J'avais dit que le Seigneur naturel, Ik heb gezegd, het supernatuurlijke, c'est quelque chose qui dépasse le entendement humain. het is iets wat over de menselijke geweten gaat. C'est quelque chose qui passe, qui dépasse la nature. Het is iets wat over de natuur gaat. C'est quelque chose qui est au-delà de la loi de la nature. Het gaat boven het wet van de natuur. Dans la loi de la nature, In het wet van de natuur, il y en a le principe qui détermine les choses. er zijn principes die dingen determineert. Mais quand Dieu vient dans la vie d'une personne, Maar wanneer God in het leven komt van een la persoon, personne n'est pas bien aimée, dirigée par rapport à ces lois. de persoon die wordt niet geleid door deze wetten. Je veux que tu comprennes le Dieu que tu sais. Ik wil dat je begrijpt, de God die jij dient, Nous sommes appelés à être le participant de la nature divine. we zijn geroepen om deel te nemen aan het hemelse. Lorsque Dieu siège, Wanneer de Heer zit,
Et s'il veut faire quelque chose, En als hij iets wil doen, il a besoin de ses enfants. heeft hij zijn kinderen nodig. La Bible dit que toutes les choses que Dieu, les œuvres que Dieu a préparées dans l'éternité, De Bijbel zegt alles wat de Heer heeft voorbereid voor het ne peuvent pas voor de s'accomplir sans nous. wereldheid. Kan niet voorkomen bij ons. En d'autres termes, nous sommes les chefs-d'œuvre de Dieu. Dus dat wil zeggen, we zijn knechten van de Nous Heer. sommes le partenaire de Dieu. We zijn partners van de Heer. Nous sommes les partenaires de Dieu. We zijn de partners van de Heer. Dieu ne peut pas faire quelque chose, De Heer kan niet zomaar wat doen. que ce soit dans la vie d'une personne, Het maakt niet uit in het leven van een quelle que soit la leven destination, of in een natie, sans bien-aimé qui utilise une personne. zonder dat hij iemand gebruikt. En d'autres termes, l'homme, En dat wil zeggen, een mens. c'est bien-aimé, l'agent principal que Dieu utilise pour accomplir ses Het promesses. is de principale persoon die de Heer gebruikt om tot de persoon te spreken. Est-ce que vous comprenez ce que je suis en train de Dus dire? begrijpen wij wat ik nu zeg? Et c'est ça, on dit que quelque chose qui dépasse le En entendement. daarom zeg ik, het is iets wat over ons eigen geweten gedacht gaat. Et on avait dit que Makabuna le matin à monter Dus matin. daarom zeg ik, de dingen wat nog niet is opgekomen in je Oh, il y oren, a une maturité. wat je nog niet hebt gehoord bij je oren. Ça veut dire que nous avons toujours la poste de monde à Makabo, nous ne savons pas encore. Dus dat wil zeggen, er zijn dingen die we aan het horen bij God. L'année ne porte pas le bonheur. Het jaar brengt niet de vreugde. L'année Het jaar ne porte pas le bonheur. brengt niet de vreugde. Mais la vision de la personne Maar de visie van de persoon, qui est derrière la tête de la personne, die achter het hoofd is van de persoon. les objectifs qu'il va suivre, De objectief die hij gaat volgen. c'est ça qui fera que Dat doet dat. l'homme de la foi, Dat de man van geloof. que Dieu réalise cela. Dat God het realiseert. L'année elle-même, Het jaar zelf elle est comme toutes les années. is net als alle andere jaren. Élisée Elise, avait demandé une double portion. Elisa die vroeg om een dubbele portie. Comme il avait la foi, Omdat hij het geloof had. Élisée, dès qu'il a vu son maître être enlevé, En toen Elisa zag dat zijn meester Elia werd opgeheven. maman y attend quoi qu'il s'est un manteau. Toen de mantel naar beneden werd Le roi c'est là qu'il a vision la double portion. omdat hij de visie had van de dubbele portie, Ah, personne ne l'a vu parler. schudde hij de mantel in tweeën. Parce que dans sa tête, Want in zijn hoofd il avait le double. had hij de dubbele. Dans cette année, In dit jaar, si tu penses être malheureux, als je slecht denkt, c'est ça que tu vas voir. dat is hetgene wat je gaat Si zien. tu marches dans la mentalité de vainqueur, Maar als je wandelt met de mentaliteit la van de mentalité des winnaars, champions, de mentaliteit van de winnaars. lorsque Dieu appela Abraham Toen de Heer Abraham riep, au chapitre 12 de Genèse, hoofdstuk 12 van il Genesis, lui avait demandé des choses hij vroeg hem dingen qu'il devait quitter dans sa vie. dat hij moest verlaten in zijn Et Dieu leven. va ajouter, Maar de Heer voegt bij, lorsque tu quitteras ces choses, wanneer je deze dingen gaat verlaten, je prendrai ton nom grand. zal ik jouw naam groot maken. C'est-à-dire, Dat wil zeggen, dans Abraham à son piment, toen Abraham uitging, dans sa mentalité, in zijn il mentaliteit, voyait la grandeur. zag hij de Il grootheid. marchait avec la Hij grandeur. wandelde met de Il grootheid. n'avait pas autre chose dans sa Hij tête. had niks anders in zijn hoofd. Parce que les jours où Abraham Want de dag dat a Abraham, commencé à fléchir les genoux, toen hij begon te knielen voor de il Heer, a fini bien aimé de mettre le bien-aimé l'enfant qui n'était pas de la promesse. hij begon te stoppen met een zoon die niet van de Mais belofte was. comme Dieu est d'amour, Maar omdat de Heer liefde voor is, il est venu encore nous dire, hij kwam tegen hem ce n'est zeggen, pas lui qui sera ton héritier. hij zal met jouw erfgenamen Il dit zijn. Abraham, Hij zegt, je Abraham, t'avais dit, ik heb je tu gezegd, seras un père de multitude. je zal een vader zijn van multitude. Mais dit père, je n'ai que Élisée En Abraham had dus van, ik heb alleen maar, qui est grandi. ik heb alleen maar Ce Israël sont les gemaakt. réalités que nous passons Dat dans zijn de la vie. realiteiten die wij leven. Personne ne peut contester cela. Niemand kan het Ça, navertellen. ce sont la loi de la Dit nature. is het wet van de natuur. Quand Abraham a dit cela, Toen Abraham ce zei, n'était pas faux. het was niet Toutes ces fout. choses-là, c'est Het pas was ça. een feit, het was zwaar. Il n'avait pas encore la foi de la promesse. Hij had nog niet de belofte Et zoon. Abraham a commencé à débattre avec Dieu. En Abraham ging debatteren Il met dit, God. je n'ai qu'Élisée. Hij zei, ik heb alleen maar Je sais Israël. pas ce qui n'a pas de mari. En hij zei, ik ben een vrouw die Je heeft sais een que ta famille est en je sorcière. weet wie je familie hebt, je Oui, hebt ces een choses-là sont là dans ta En die famille. zijn de mensen in jouw Mais leven Dieu ne zijn. veut pas que tu les Maar de prononces. Heer wil niet dat jij dat Pourquoi? doet. Parce que toi, tu es différent des autres. Want jij bent anders Parce dan que tu es le anderen. choix de Dieu. Je bent de belofte van de Heer. Je bent de steun van de Heer. Je bent
choisi, Hij heeft niet zomaar mais uitgekozen, Dieu, maar de Heer. lorsqu'il a voulu te sauver, En toen hij je pour wilde te rendre redden, capable, om je sterk il te a pris maken, bien aimé, hij heeft la gelopen. forme humaine. De mensen Il a accepté de naître. hij heeft Comme tout geconfronteerd. homme. Zodat jij geboren kan worden. Zodat jij in staat Mais bent. jusqu'à présent, Maar tot tu vandaag adores autre chose. aanbid jij andere dingen. Tu as d'autres choses dans ta Je tête. hebt andere dingen in je hoofd. C'est pour cela que tu te diminues. En daarom maak je jezelf Il dit klein. Abraham, Hij zegt Abraham. ne dis pas ce que tu dis. Zeg niet hetgene wat je La zegt. Bible dit, De Bijbel la verklaart. vie, Het leven. regardez ce passage, Luister naar dit la passage. vie Het et leven la mort en de dood sont au pouvoir de la langue. is op de kracht van jouw C'est un leven. chrétien. Wat een Quels que christen. soient les taux de ta prière, Maakt niet uit de dood mais van si jouw tu vois leven. que les blocages, Als je si blokkade tu ziet. vois que la tradition, Als je ce verlaat. sont des choses qui s'accomplissent dans Het la vie. zijn dingen wat gebeuren in jouw leven. Parce que c'est la source de ta bouche. Maar dat komt uit de L'homme mond. mangera le fruit de ses Maar paroles. God die zal eten de vrucht van zijn eigen voort. Il dit Abraham ne dit pas. Hij zegt Abraham, zeg deze dingen niet. Pourquoi tu dis ça? Waarom zeg je dit, Abraham? Tu as compris De Heer had begrepen qu'Abraham n'avait pas une vision. dat Abraham geen visie had. Il devait le faire sortir. Hij moest hem uit laten Et gaan. regarder dans le ciel. En hij zegt, kijk naar de hemel. Attends l'étoile. Hij zegt, kijk naar de sterren. Quand Abraham a regardé, En toen Abraham keek, il a vu les étoiles. hij zag sterren. Dieu God va dire à Abraham, zei tegen Abraham, qu'est-ce que tu as vu? wat zie jij? Je vis les étoiles. Hij zei, ik zie sterren in Il de dit à hemel. Abraham, Hij zegt, nu Abraham, est-ce que tu peux les compter? kan je ze tellen? Il dit non. Hij zegt, nee, ze zijn C'est ontelbaar. elle qui sera ta postérité. Hij zegt, dat is jouw nakomeling, ontelbaar. Abraham a compris En Abraham had begrepen, depuis ces jours-là. vanaf die dag, Le sujet de cette prière, de kern van zijn gebed. c'était pas le roi qui le combattait. Het was niet de koning die hij bevocht. Vous savez, lorsque Abraham était combattu par le roi, Toen Abraham werd bevocht door de ce koning, n'était pas le sujet de son prière. en het was niet de kern van zijn Sa gebed. prière plutôt. Van zijn gebed. Il pouvait dire Seigneur, Hij kon zeggen, Heer, je suis haï, ik ben gehaat. je suis combattu. Ik ben Regarde bevochten. mes ennemis. Kijk mijn vijanden. Abraham ne disait pas ça. Abraham zei al deze dingen niet. Abraham a commencé à prier pour bien aimer la femme de la promesse. Abraham die begon te bidden voor het belofte kind. Abraham qui n'avait pas bien aimé, qui avait le corps déchiqueté. Abraham die had een lichaam Devant la loi de la nature, en hij zag de wet un van de tel homme ne natuur. pouvait pas mettre des enfants morts. Een mens kan niet zomaar zoveel kinderen op de wereld zetten. Maar christen, Ta vie, jouw leven. rencontrer quelqu'un qui est meilleur plus que ces choses. Want omdat hij iemand had bevonden die groter was dan Toute sa hem. vie, Abraham, Zijn geheel il ne leven. rappelait pas la tradition de ses pères. Maar hij zei, je moet niet herhalen de Abraham tradities est van je devenu celui qu'on vader. appelle le père de la foi. Abraham die werd de vader van het geloof. C'est pour ça Abraham, En daarom Abraham, le jour de dag où on l'avait dit, dat ze tegen hem zeiden, quand il a eu cet enfant, toen hij die kind kreeg. Genèse chapitre 22 nous dit ceci. Genesis 22 zegt, Abraham, on va lui demander cet enfant. Abraham die vroeg het kind aan Il hem. dit, donne-moi cet enfant. Hij zei, geef mij de belofte kind. Dominique, Dieu n'a même pas compté qui Ismaël. De Heer had niet deze Ismaël bijgeteld. Et Dieu lui dit, donne-moi ton unique fils. Maar de Heer zei van, geef mij jouw unieke zoon zonder Il a Ismaël compris. bij te tellen. Hij had begrepen Ce que toen. Dieu est en train de faire, Hetgene wat de Heer aan het doen c'est was. quelque chose d'extraordinaire. Het was bovennatuurlijk. Il dit, si je dis ça, Sarah, Hij zegt, als ik dit tegen Sarah zeg die maar één zoon heeft. à quoi arrêter moi? Ze gaat mij stoppen. Je dois aller au-delà. Ik moet boven dat gaan. Cette année, Dit jaar, ne dis pas les choses de ta foi zeg niet de dingen van jouw geloof. à ceux qui sont faibles. Aan de mensen die zwak zijn. Même si c'est ta femme, Zeg, ook als het jouw ne le vrouw. dis pas. Zeg de dingen Parce die van jouw geloof. qu'elle va te décourager. Want ze gaat je ontmoedigen. Abraham n'a dit pas ça. Abraham zei dat niet tegen Sarah. Abraham, quand il est sorti, En toen Abraham uitging, il a pris hij nam ses serviteurs. Hij nam zijn knecht. Quand ils sont arrivés à Moréja, En toen ze bij de berg van Moreja Abraham a aankwamen, compris. Abraham had begrepen. Si je pars avec les serviteurs, Als ik met mijn knecht naar boven ils ga, peuvent aussi me faucher. dan kan hij me ook stoppen. Abraham a compris, Abraham had cette begrepen, année qui arrive, dit jaar wat aankomt, 2022, je ne 2022. veux pas être dans la Ik foule. wil niet in de menigte zijn. Je veux faire des choses bien aimées, particulières. Ik wil dingen anders doen, particulier, Individueel. individueel. Je ne peux pas continuer avec les autres. Ik kan niet doorgaan met mensen. Il dit, vous, mes serviteurs, Hij zegt, jullie mijn knechten, mijn dienaars, jullie blijven hier. attendez-nous ici. Wacht op mij en mijn zoon hier. Et l'enfant, Ik en mijn zoon, nous allons partir. wij gaan om te offeren. Ce n'est pas Dieu qui a dit, Het is niet God die zei, Abraham, Abraham, viens m'adorer.
kom mij aanbidden. Dieu a dit, God zei, donne-moi ton unique fils. geef mij jouw unieke zoon. Abraham dans sa foi change Maar la foi. Abraham in zijn geloof, hij veranderde de Il zin. part adorer Dieu. Hij zegt, ik ga Je aanbidden. veux que les enfants de Ik Dieu, wil de kinderen van ils vont God. appeler les Ik choses. wil dat ze dingen aanroepen. Les autres qui appellent maladie, Mensen roepen toi tu ziekte. appelleras ça la guérison. Jij La roept Bible dit dans le gezondheid. livre de Genèse, De Bijbel chapitre zegt in het 12, boek van Jesaja, n'appelez pas ce que les autres appellent conjuration. roep niet wat de mensen aanroepen. Abraham Abraham dit aux serviteurs, zegt tegen je knecht, je vais aller sacrifier l'enfant. ik ga offeren. Mais Abraham Maar Abraham n'a pas sorti le mot sacrifice. heeft het woord offering niet Abraham a dit dans sa bouche, Hij zei met zijn mond, je pars adorer. ik ga hem aanbidden. Dieu dit, mais non, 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 non. En God zei nee, Tu es son fils. je bent zijn Il zoon dit, il part m'adorer. en je gaat aanbidden. Dieu dit, je n'ai jamais vu de telle foi. God had nog nooit zo'n geloof gezien. Parce que la foi, c'est quoi? Want wat is het geloof? Le surnaturel Het bovennatuurlijk ne commence pas dans l'action. begint niet bij het actie. Le surnaturel commence dans ta foi, dans ta tête. Begint in je hoofd bij je geloof. Parce que, Want pourquoi Dieu waarom God? ne pouvait pas aussi prendre bien aimé Isaac? Waarom kon hij Isaac niet nemen? Parce que la vie et la mort sont au pouvoir. Het leven, de kracht van het leven dood is op de Dès le kracht van je premier God. jour, Vanaf de eerste dag il a accepté heeft hij de geaccepteerd donner son fils unique. om zijn unieke zoon te À geven Dieu, aan God. l'acte a été résolu. En daar was het opgelost. C'est ainsi la Bible dit. En daarom zegt de Bijbel, Celui qui regarde une femme degene die kijkt naar een à vrouw ses yeux, met zijn il ogen, a déjà commis le péché. heeft al een zonde begaan. Celui qui dit déjà je suis bloqué, il est déjà bloqué. Degene die zegt ik ben Celui qui dit que dans ma famille, bien aimé, il y a Mensen ceci. die zeggen, C'est là que de frappe déjà. familie zijn al voor problemen. Abraham, quand il a dit seulement oui, Toen Abraham zei, l'acte était déjà consumé. de handeling die was al gedaan. Il a tué déjà l'enfant. Hij had een kind gedood. L'impudicité En de ne zonde commence pas par l'acte, begint niet bij de handeling, commence par l'idée. maar het begint bij het idee. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Zijn wij Et j'avance. Laat me doorgaan. Est-ce que je peux avancer? Mag ik doorgaan? L'impudicité De zonde ou la haine de ta sœur of de kwaad van ne je commence pas par zuster les paroles, begint niet bij je mond, mais c'est que tu commandes déjà dans ton maar cœur. God al begint in de Et c'est là hart. déjà qui est En péché. dat is al een zonde. Tu avais dit à Caïn, De Heer zegt tegen le Caïn, péché n'est pas ta de porte, zonde is voor jou mais toi deur, domine-les. maar jij moet Parce que beheersen. tu avais vu la Want porte de de péché Heer zag de était déjà zonde. dans ses pensées. En het was al in zijn Mais cela gedachten. n'était pas encore sorti. Maar het was nog niet uit zijn Quel mond gekomen. privilège que tu as donné à Wat Caïn. een eer dat de Heer aan Caïn Dieu n'avait pas encore dit que tu as De péché. Heer zei niet, je hebt Il dit, le gezondigd. péché n'est pas Hij ta zegt, porte. de zonde is voor jouw deur, van jouw huis. Il avait le pouvoir Hij had de kracht de l'avorter. om De l'avorter, avorter. abortussen. Ou avorter, non, à moi c'est avorter. Hij had de kracht om het te laten verwijderen. Il pouvait avorter cette Hij idée. kon het verwijderen, dat idee. Mais Caïn Maar Caïn, était orgueilleux. hij was hoogmoedig. Beaucoup de nous sommes orgueilleux. Heel veel van ons we zijn hoogmoedig. Même quand on nous parle, c'est que là tu crois c'est faux. Zelfs wanneer we bepaalde dingen zeggen, denk jij het is Tu ne vals. comprends pas. Je begrijpt het niet. Aujourd'hui, Vandaag tu ne sais rien. weet jij niks. Celui qui mange un bien-aimé crapaud. Un crapaud. Ligordo. Oh, ja. Een persoon die een kikker Ah, eet, ma cosa vous colonnate. hij komen niet pluizen uit zijn lichaam op dezelfde dag. Parce que la croyance a une puissance. Want de geloof is een kracht. Ce que tu crois, Wat jij gelooft, c'est ce que tu seras. is hetgene wat je zal Ce que zijn. tu redoutes. Wat jij weigert, of waar je twijfels in hebt, dat zal je ook worden. De Bijbel zegt toen hij Il a fait accepteerde, 3 jours de marche. hij heeft 3 dagen gedaan op wandel. Oh, Jésus-Christ a ressuscité le 3e jour. En de Jezus die heeft overwonnen op de Il avait derde tué le dag. premier jour, Hij heeft de eerste dag gedood, le marche de 3 jours. 3 dagen wandel. Jésus-Christ Jezus Christus, était bien, il a fait 3 jours. 3 dagen heeft hij Alors quand gedaan. Abraham a accepté de donner l'enfant, En toen Abraham accepteerde om de on ne kind te tue pas celui geven. qui est ressuscité. Je kan niet doden wat opgeweken is. Vous comprenez? Il ne pouvait pas le tuer. Hij kon hem niet doden. Parce que la personne qui l'a tué dans ses pensées, Maar de persoon die hij had gedood, vient déjà de ressusciter pendant 3 jours. die was al opgeweken gedurende 3 Mais il a dagen. compris aussi, Hij had begrepen dans la marche spirituelle, dat in de spirituele on ne wandel, marche pas avec les crédits. je wandelt niet met ongelovigen. Si tu marches avec les gens qui sont des incrédules, des hommes animaux, Als je wandelt met dieren, met ongelovige ils vont te mensen, fléchir les genoux. ze zullen je laten knielen. Cette année, Dit jaar tu dois faire la part des choses. moet je dingen anders doen. Avec quels les hommes que tu vas marcher. Met welke mensen wil je wandelen? Parce que tout ami Want elke vriend ne t'amènerait pas là où Dieu t'a donné. zou je niet brengen naar de plek waar de Heer wil dat je moet zijn. Tu diras, pasteur, Je zal zeggen, pastor, je fais ma vie avec elle, cette amie.
Ik heb mijn leven gedaan met haar als vriendschap. Maar met serieuze dingen laat ik de persoon even achter. Ik ga niet opofferen, maar ik ga aanbidden. Die Heer heeft niet die woorden gezet bij Abraham. Ik wil dat jouw woorden dit jaar 2022 supernatuurlijk moet veranderen. Het moet veranderen. Wat zijn de dingen die hij zegt? Want als jij dingen zegt, mensen worden bang. Het lijkt alsof de duivel krachtiger is dan God. Maar het is God El Shaddai. El Shaddai. Le Dieu de Heer Allermachtigste. Parce que ce sont des choses spirituelles. Want het zijn de spirituele dingen. Le frère dit Michael est mort avant de mourir. Toen de broeder... Il a dit qu'il était encore bébé spirituel. Toen er was een broeder die doodging, maar voordat hij stierf zei hij, ik ben nog een spirituele baby. Hij bad. En hij was nog niet sterk, krachtig in gebed. On a découvert que son fils avait de la sorcellerie. En toen ze hadden ontdekt dat zijn zoon voodoo had. Il s'est réveillé le matin, il n'avait pas eu le temps de prier. Hij werd wakker in de ochtend, hij had geen tijd om te bidden. Son fils vient. Zijn zoon die kwam. Il cherchait comment entrer dans la vie pour posséder le frère. En hij zocht hoe hij in het leven kon gaan om zijn vader te beïnvloeden. Et l'enfant a frappé dans la porte. En de zoon die klopte op de deur. Selon lui, volgens hem, c'est comme ça que l'enfant a pénétré dans sa vie. En zo is de zoon binnengekomen in zijn leven. Coco. Hij klopt op zijn deur. Coco. Hij klopt op zijn deur. Il dit mais contacte. En die vader antwoordde, kom naar binnen. Wat je ook wilt pakken, pak het en kom naar binnen. En de zoon kwam naar binnen. Il dit qu'est-ce que tu veux? En hij vroeg aan de zoon, wat wil je? Il rigole, il sort. En de zoon die lachte en die ging weer naar buiten, uit de kamer. En het kind, il attendait seulement ce qui sortait dans sa bouche. Hij hoorde alleen maar wat uit de mond kwam van de vader. Hij nam alleen het woord. Selon le frère. Et c'est pour ça l'enfant a pris le privilège de posséder ça. En daarom had de zoon de eer gekregen om zijn leven te beheersen. Alléluia. Halleluja. Et il a crié à cela. En hij geloofde in dat. Que le frère n'est plus aujourd'hui en vie. En deze broeder leeft niet meer vandaag. Quand il a donné ce témoignage, toen hij deze getuigenis gaf, il était malade. Was hij ziek. Parce que le pouvoir de nos paroles. Want de kracht van onze woorden. L'homme, c'est pas ce qui entre dans sa bouche qui est l'homme. Het is niet wat in de mond gaat dat een mens maakt. Maar het is wat uit de mond gaat dat maakt dat een mens mens is. Vous prenez plaisir de citer toutes ces choses. Jullie nemen plezier om heel veel dingen te citeren. Que moi dans ma vie je suis maudit. Ik in mijn leven ik ben vervloekt. Je suis comme ça. Ik ben dit. C'est pas un plaisir. Het is geen plezier. Même les gens de ce monde disent le mur ont des oreilles. Zelfs de mensen van de wereld zeggen de muren hebben oren. Il faut jamais dire n'importe. La Bible dit. Zeg niet zomaar Même la personne nonsens. qui dit à son enfant raka, c'est un péché, raka. Zoba. Zelfs een persoon die tegen zijn kind zegt dom. Het is een zonde. Je mag niet tegen je kinderen zeggen je bent dom. Vaak zeggen wij tegen onze kinderen je bent echt dom. Maar het is een zonde, dat mag je niet zeggen. Je bent iets aan het beleiden voor je kind. En wanneer deze dingen naar buiten komen, ook al was het door woede, zeg tegen de Heer, Heer vergeef mij. Ik annuleer deze woorden. Jullie kleden jullie zelf aan met heel veel geesten. Waarom dit? Christenen. Als iemand in Christus is, is een persoon een nieuwe schepper. Het is niet het vlees, maar het is een bovennatuurlijke dimensie. En dat is wat God wil dat wij geloven. Jullie geven kracht aan deze vlees. Maar de vlees zou verwoest worden op een dag. Maar nu, nu zijn wij bevonden met dat. Het zou altijd een zwakte hebben. Abraham zei, ik ga hem te aanbidden. En toen hij arriveerde, het kind vroeg Abraham nogmaals de vraag. Ik zie het hout. Ik zie het vuur. Ik zie de zaag, het mes. Maar waar is het lam? Waar is het offer? Luister naar het woord van de Vader. Hij zei, Jehovah Jireh,
Dieu va prévoir. De Heer zal voorzien. O Abraham. Mais tu es déjà avec l'enfant. Je bent al met het kind. C'est celui que tu vas tuer. En hij is toch hetgene die je gaat L'enfant te pose doden. la question. Maar het kind vraagt zich af. Où est l'agneau? Waar is het lam? Waar is het offer? Il dit, Hij zegt, le Père de vader pourvoit. die zal voorzien. Parce qu'Abraham, Want Abraham, il savait que Dieu était capable. hij wist dat God in staat Même was. s'il tue son enfant, Ook al doodt hij zijn kind, il est résistant. hij zou toch opstaan. Où Abraham a vu ces choses? Waar heeft Abraham deze dingen gezien? Nulle part. Nergens. Toi, Jij, tu as des témoignages jij hebt où getuigenissen. les hommes qui ont résisté par la prière, Mensen, mannen die zijn opgeweken door gebed. les hommes possédés être délivrés. Mensen die vervloekt waren, maar Mais bevrijd werden. Abraham n'avait pas un exemple à suivre. Maar Abraham had geen voorbeeld om te Toi, volgen. tu as des témoignages Jij hebt que getuigenissen Jacob dat Jacob, était voleur. dat hij een Et dief was. lorsqu'il a rencontré le Seigneur, Maar toen hij de Heer tegenkwam, il est devenu Israël. werd hij Israël. Toi, tu as des épreuves. Jij hebt bewijzen. Lorsque David était poursuivi par Saoul, Toen David werd achtervolgd door quand il a Saul. levé les yeux aux montagnes, En toen hij zijn ogen Dieu a fait opwierp bij de tourner berg van Saul. Sion, dat hij Toi, het tu as les aan zich laten témoignages. draaien. Jij hebt de que Sarah getuigenis. était déjà à l'âge de 90 ans. En dat Sarah al oud was. La science dit ceci. En de geweten zegt, Lorsque la femme atteint déjà l'âge de ménopause, wanneer iemand al boven het elle ne pouvait plus bergpost is, concevoir. kan die persoon niet meer Mais toi, baren. tu as ces témoignages. Maar jij hebt deze getuigenissen. Toi, tu as ces témoignages. Jij hebt deze Mais getuigenissen. Abraham Maar Abraham, n'avait pas un homme avant lui. hij had niemand voor hem. Mais Abraham a cru, Maar Abraham had geloof. quelles que soient les réalités Maakt niet uit wat voor de la famille de mon realiteit, père. van de familie van mijn vader. Mais moi, Abraham, Maar ik, Dieu m'a Abraham, dit autre chose. Est-ce que je parle à quelqu'un? spreek ik tot iemand. Car la parole de Dieu, Wanneer de woord et van retenez God, ce mot que je vous dis parce que je vais entrer dans Luc chapitre 5. Car la parole de Dieu wanneer de woord van God a zegt, une puissance. heeft een kracht. La parole de Dieu, Het woord van God, c'est pas la mer. La parole de Dieu is het meer. guérit les malades. Het geneest. La Bible dit, De Bijbel son zegt, peuple était malade. zijn volk was ziek. Il envoyait sa parole. Hij zijn woord Et sa gestuurd. parole a En franchi. zijn woord heeft Sa parole a bevrijd. guéri. Zijn woord La heeft parole bevrijd. de Dieu De woord van que de nous Heer avons, die wij si hebben. nous déclarons cela, En verklaar. la Bible dit sa parole De c'est comme Bijbel une pluie. zegt, het woord Il is ne als peut een pas lamp. tomber sur la terre et les râteaux seuls sans que cela fasse des effets. Ce que tu diras cet après-midi, ça fera des dégâts et ça rebâtira des choses. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que je parle à quelqu'un? La parole est puissante. Het woord heeft een kracht. Abraham n'avait pas d'exemple. Abraham had geen Je voorbeeld. vis Ik heb comment gezien Yolande était ressuscitée. hoe Joland werd Je vis opgewekt. comment Dieu a fait dans la vie de Zola. Ik heb gezien hoe de Heer Je gedaan vis ce heeft que van Dieu a Zola. fait dans la vie de Pivot. Ik heb gezien hoe de Je Heer vis ce gezien que heeft Dieu a fait dans la vie d'Esther. Ik heb gezien hoe de Je Heer vis gedaan des heeft choses van dans le Esther. mystère, comme un Ik heb sorcier dingen se gezien mettre in dans de mes chaussures, me bediening. fermer, dit je suis sorcier. Hoe dingen, hoe mensen hebben gesproken over mij, maar ik heb de J'ai la foi. Ik heb het Peu geloof. importe les combats que tu as dans la famille. Uit wat voor gevecht jij Il y a des hebt. cela 2000 ans sur la croix. 2000 jaar Un geleden. homme qui avait pris ta place. Het was een man die Qui a changé les deux péchés. Hij heeft de Qui a pris zonde tes verloren. péchés. Hij heeft jouw Et zonde ce jour-là, cet homme-là, Die dag daar. il avait accepté d'être crucifié sur la croix. Om gestenigd te worden En aan il het avait kruis. dit, En hij heeft gezegd, tout est accompli. alles is volbracht. Abraham n'avait pas d'exemple. had geen voorbeeld. Abraham a crié. Maar Abraham geloofde. Hij zei nee, die God. Ik heb geloof in hem. Hij heeft de capaciteit. Capacity, maar jij, luister. Het is niet te laat voor jou. Dus tegen Sarah zeiden, volgend jaar, zelfde dag, zou jij baren. Je zou een kind krijgen. Sarah die lachte. Sarah lachte het weg en ze vroeg Sarah, waarom lach je? En Sarah zei, nee, is niks.
lachten het weg. Elle avait douté. Ze twijfelden. Souvent, Vaak dans nos vies, in ons leven, quand les gens se moquent de nous, wanneer mensen ons uitlachen, et il a aussi dit, en ze nog geen kind, ze lachen je uit. mais quand la personne se moque d'elle-même, Maar wanneer een persoon zichzelf uitlacht, maman, ça va venir voir. wanneer iemand tegen je zegt, oh je gaat echt goed worden, en je lacht jezelf uit, maar als je niet gelooft, niet twijfelt. En dan denk je bij jezelf, kan het goed komen met mij? En je blijft twijfelen. Ik ben het dorpskind. Deze dingen, ik ga naar Europa. Ik heb niks in Europa, niet eens een oom of een baby. Hoe moet ik naar Europa gaan? Je lacht jezelf weg. Mensen lachen jou niet uit, maar jij lacht jezelf uit. Het is erg. Als iemand mank is en die zegt, kijk hoe mijn been is, ik loop mank. Kijk, je lacht jezelf uit omdat je mank loopt. Dus mensen zullen boos worden, die gaan weg. Want je lacht jezelf uit. Maar Sarah deed dat in haar leven. Ze lachte zichzelf uit. Maar de Bijbel zegt in het boek van in het boek van Hebreeën in Israël, een vrouw die kan niet geciteerd worden midden in de mensen, midden in de mannen. Een vrouw kan niet zitten met de mannen. Maar wat gebeurde? In het passage van Hebreeën 11, dat Sarah werd geciteerd. Hebreeën hoofdstuk 11. Waarom? Elle a été citée parmi les autres. Waarom werd zij geciteerd? Parce que Omdat la même personne hetzelfde qui persoon s'est moquée d'elle-même, die haar uitlachte, quand il a compris, toen zij begreep, elle a changé son paradis. heeft zij zichzelf veranderd. Elle dit non. Ze zei nee. Amène-moi dans le verset. Je sais plus ces versets. D'en bas, c'est pour ça. Il y en a trop de gars et de voilà. La Bible dit, elle a compris quelque chose. Elle a compris 11. Alléluia. La Bible dit, De Bijbel zegt, Sarah, qui s'était moquée d'elle-même, Sarah die zichzelf quand elle a uitlachte, compris maar toen zij begreep que ce n'est pas les potions de main, dat het was niet ce n'est pas la délivrance, het was niet de ce n'est bevrijding, pas la famille, het was niet de c'est familie, moi-même. maar ik ben het La zelf. Bible dit, c'est par la foi Door het geloof que Sarah dat Sarah, elle-même, dat zij zelf, dit elle-même, zegt zij zelf, moi-même, dit zeg moi-même. ik zelf, Aujourd'hui, c'est moi-même. zeg ik zelf. Ce n'est pas une question de potion de main. Het is niet een handlegging van Cette iemand. année, c'est moi-même. Zeg dit jaar, ik ben het zelf. Ah, cette année, c'est moi-même. Zeg dit jaar, ik ben Là, het il zelf. participe à un amour. Zeg ik La zone ben de l'ensemble, on ook peut mezelf. plus des angailles. Zelf, ik zelf. Ik La zone de zelf. la camusou des angailles, mon bon. Oh, la on est si j'ai finalement. Ik zelf. Ik vertrouw op mezelf. Ik bouw op mezelf. Sarah par la Op foi mezelf. que Sarah elle-même. Sarah vertrouwde op C'est ce que la haarzelf. Bible dit. Luister wat de Bijbel zegt. Il dit, malgré son âge avancé, Ondanks haar jaren, haar la leeftijd, promesse était faite depuis longtemps. de belofte die al lang gedaan werd. Mais Sarah, l'âge est déjà avancé. Leeftijd was al Il dit, malgré gevorderd. mon âge avancé, Ondanks de leeftijd was malgré que je gevorderd. n'ai pas de diplôme, Ook heb ik geen diploma. malgré que je suis déjà honté, Ook al ben ik al oud. mais par moi-même, Maar door mijzelf. moi Sarah, Ik Sarah. la Bible dit, De Bijbel zegt. malgré son âge avancé, Ondanks haar leeftijd. fille Annie capable, Ze werd in staat gezet. c'est Dieu qui nous rend capable. De Heer die maakt ons staat. Je dis, Dieu te rendra capable. Ik zeg, Heer zal je staat Il brengen. nous rend capable. Hij- C'est ce que ces chansons. Dieu. Hein? Oh, Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Est-ce que tu peux chanter ça? Il accomplira toutes ses promesses avec toi. Garde ta foi en Dieu. Il ne t'abandonnera. Il fera. Est-ce que tu peux répéter ma scène? Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit. Venez le chant, on va chanter. Il fera. Il accomplira toutes ses promesses avec toi. Garde ta foi en Dieu. Il ne t'abandonne pas. Il fera. Garde
Just what he said he will do. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God, 'cause he won't give up on you. And he's able. Nous parlons de Dieu. Il n'abandonnera, il fera. Tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira tout ce promet envers toi. Car ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera. Il fera. Si Dieu est capable, Als God in staat is, Sarah l'a compris, Sarah het begrepen, malgré son âge avancé, ondanks haar voor il erg fut rendu leeftijd, capable d'avoir une had de postérité. Heer het aan in staat gemaakt om Parce een aantal- qu'elle a cru à la fidélité. Want ze geloofde in de trouwheid. Parce qu'elle a cru à la fidélité de Omdat celui zij geloofde in de trouwheid van de qui a fait Heer, la promesse. die de belofte had gedaan. Quelles sont les promesses que Dieu a fait à Wat David? zijn de beloften die de Heer had gedaan? Je suis venu te dire, Ik moet tegen je si c'est zeggen, le pasteur de Dieu qui t'a fait pour une promesse, als de pastor die jou een belofte heeft gedaan, sache qui peut changer. weet het kan Mais veranderen. celui que je te parle, Maar degene over la wie ik Bible praat, dit, de Bijbel il est zegt, le même hij is hetzelfde. aujourd'hui, Vandaag, hier, aujourd'hui et gisteren, éternellement. vandaag en voor een Il eeuwig. n'a jamais changé. Hij zal nooit veranderen. Il est fidélité dans toute sa Zijn fidélité. trouwheid blijft trouw. Ce qu'il a dit à ton sujet, Wat hij zegt voor que les jou, gens de ce monde ne le veulent pas, ook al willen mais mensen il jou finira toujours par l'accomplir. het zal altijd Oh, je suis en train de dire à quelqu'un, ça se finira accompli het zal gebeuren. au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Est-ce que vous m'écoutez? Luister hier naar mij. Zambola lo balabino, De God over wie ik praat. Zamba surnaturel. Het God van À supernatuurlijk. 90 ans, 90 jaar oud. doublement ménopause. Dubbele leeftijd van de Mais menopauze. Nzamba lobi, Maar God zegt, lokolo komi omonique, omdat je na precies kati na yo moko ke Nzamba aza in jou capable. dat God in staat is, Malgré âge, ondanks de leeftijd, malgré nyonso bazoloba mpo na vi na yo. ondanks al die mensen zeggen over jou. Mais Nzambe Maar God, na ndimi ik geloof ke yo dat jij olokotaka na se komt van boven otombola na en likolo. je trekt naar boven. nazondima Ik geloof. ozwaka moto na pupulu Jij putulu neemt iemand aan de prullenbak. osokoli ye Je maakt hem slop opesi ye forme en je geeft hem vorm. nazolobela nzambe wana Ik lelo spreek over die God vandaag. otelemaka mpona sukisala ndeko na ngai lelo nazola like chapitre 5. Bien-aimé, Dieu, la parole de Dieu est puissante. De woord van de Heer is krachtig. La parole de Dieu est puissante. De woord van God is krachtig. Cette année, Dit jaar. je te dis, écoutez-moi. Ik zeg jou. Peut-être des fois vous ne comprenez pas. Attends, papa. Bandeko. Le diable existe. Duivel bestaat. Les liens existent. De ketenen bestaan. La coutume existe. De cultuur bestaat. La sorcellerie existe. De voodoo, de hekserij bestaat. Ces choses existent. Deze dingen bestaan. Mais ceux qui sont dans le royaume des cieux, Maar de mensen die in de koninkrijk van de Heer zijn. la Bible dit dans l'ancienne alliance, De Bijbel zegt in het Oude Testament, in de oude wet. il y avait ce qu'on In de appelait oude la verbond. ville des refuges. Het was wat ze noemden de stad van de verwerping. Ce que Moutaboumi Moutou par incident. Als iemand per ongeluk had gedood, Mais ne connaît faut pas venger mon appel Moutou. dan moest de familie wraken.
Maar als een persoon vlucht naar de stad van de verwerping, dan mogen hij niet gedood worden in die stad. Want de offerpriester die is in die stad. En er is niemand die iemand kan doden voor een offerpriester. Maar er was één voorwaarde. Iemand die iemand heeft gedood als je beschermd wilt worden, dan kan je niet uit die stad gaan. Daarom vragen jullie mij heel veel vragen. Hoe kan een christen? Maar hoe kan een christen aangevallen worden door de duivel? Omdat je moet de persoon vragen: ben je uit de stad van de verwerping gegaan? Of ben je nog steeds in de stad van de vlucht? En de Bijbel zegt: en de stad van de vlucht, het is een beeld van Jezus Christus. De Bijbel zegt: wij zijn in Christus. In Christus. En dat is onze stad van vlucht. Ça veut dire que si tu es chrétien, dus als je een christen bent, tes dettes, jouw schulden, on te poursuivra pas. Ze zullen je niet achtervolgen. Il n'y a pas l'esprit de poursuite. Er is geen geest van Mais vlucht. si tu ressors de la ville, maar als je uit die stad gaat, comment une personne peut ressortir? Hoe kan een persoon uit de stad van de vlucht gaan? Manger ce qu'il avait, manger ce qu'il a vomi. Hereten wat je hebt overgegeven. Toi qui as abandonné le péché. Jij hebt de zonde gelaten. Tu as abandonné, bien aimé, l'impudicité. Jij hebt de slechte zonde gelaten. Mais tu rentres encore dans ces choses. Maar je gaat terug naar deze dingen. Cela dit que tu sors dans la protection de Dieu. Dus dat wil zeggen, je gaat uit de bescherming van God. La Bible dit que l'âme qui pêche, de Bijbel zegt de ziel die c'est l'âme qui mourra. Het is een ziel die zal sterven. Cela veut dire que nous sommes appelés. We zijn geroepen à rester dans notre vie. Om te blijven in onze dans le royaume de Dieu. In het koninkrijk van de Heer. Maintenant, pourquoi toi? Maar waarom jij? Si tu ne vois pas tes bénédictions. Als je je zegening niet ziet. Parce que tu fais des navettes. Omdat je heen en heen à l'église, tu es en Christ. In de kerk ben je Christus. À l'extérieur, tu es dans le monde. En buiten ben je een heidene. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit. Nous sommes dans le monde. We zijn in de wereld. Mais nous ne sommes pas de ce monde. Maar we zijn niet van deze wereld. Jésus a dit à l'homme qu'il a guéri. Jezus zei aan een man die genezen was, aan de blinde. Il dit, hij zei, ne rentre pas dans ton village. Ga niet in jouw stad. Jésus. Jezus. Il a grandi là-bas. Hij was daar opgegroeid. Il a habité là-bas. Hij woonde daar. Il a même peut-être un enfant et une femme là-bas. Hij had misschien een vrouw daar. En jij zegt tegen hem dat hij niet terug moet gaan naar zijn stad. En d'autres termes. In een andere term. Abi, écoutez-moi. Hij zei, luister. Je gaat naar je stad. Maar leef niet meer naar hun manier. Naar hun tradities. Wees anders dan hun. Wees niet meer, ga niet meer terug naar de troep van de familie. Maar als jij terug gaat naar de troep van de familie, is het probleem van Jezus niet. Het is zo. Mensen die praten over de bevrijding, praten niet over deze dingen. Un vrai chrétien ne peut pas être possédé. Een ware christene die kan niet achtervolgd worden. Parce qu'il est spirituel. Want hij is spiritueel. La première des choses que Dieu sauve dans ta vie. Het eerste ding wat de Heer uit laat gaan van je leven. C'est ton esprit. Het is jouw geest. Lorsque Dieu opère avec toi. Wanneer God opereert met jou. Il opère pas avec la chair. Hij opereert niet met het vlees. Non. Nee. Ni avec ton âme. Niet met jouw ziel. Non. Dieu traite avec toi en esprit. De Heer die gaat met jou aan, het gevecht aan in het geest. Daarom zegt hij. Je ne cherche pas seulement les vrais adorateurs, non. Ik zoek niet alleen maar de ware aanbidders. Les vrais on peut les trouver. De ware kunnen we vinden. Mais qui adoreront le Père en esprit. Maar die aanbidden in het geest. En esprit. In het geest. Quand tu vas quitter wanneer la je vie gaat chrétienne de la chair, het christelijke leven van het vlees. De voir les réalités. En de realiteit zien. Tu entres dans l'esprit. Dan ga je in het geest. On te dira. En ze zeggen tegen jou. 1 plus 1 égale 2. 1 plus 1 is 2. Mais toi tu dis non. En jij zegt nee. Dans notre royaume. In onze koninkrijk. 1 plus 1 égale 1. 1 plus 1 is 1. Tu dis mais non. En je gaat zeggen nee. J'étais à l'école. Maar ik was op school. On nous dit que le fer aiguise le fer. Ze zeggen toch magneet trekt magneet aan. Mais je vis Élisée. Maar ik heb Elisa gezien. Il a jeté un bois. Hij gooide een bijl. Et tirait le fer. En de bijl die trok de magneet aan.
Je parle du monde spirituel. Ik praat in het spirituele taal. Je parle de notre royaume. Ik praat over onze koninkrijk. Dans notre royaume, c'est ici. In onze koninkrijk zeggen Que les we pauvres disent. dat de armen zeggen. Ils sont comment? Wat zijn we? Je parle à We zijn quelqu'un. rijken. Ik spreek met iemand. Que les malades disent comment? Dat de zieken zeggen. We zijn genezen.